4, 3, 2, 1. Dat is een heel groot applaus waard wat hier gebeurt. Dit is het derde jaar op rij al dat ik met Albert Heijn samen zo'n carnavalsproject doe. En wat we elke keer doen is ze proberen voor zeg maar onderscheiden in te zien, want er zijn zoveel carnavalsposters. Maar dat voor een donatie vragen en dat we dat dan schenken aan het goede doel. En dit jaar hebben we voor Kika gekozen. En dan deed Gans Albert Heijn dit ook ondersteunen, maar het is voor alle Albert Heijns van Limburg. Dus het zijn 30.000 posters in totaliteit. Oh la la, we groeien al naar los. We drinken liters weer op de zierel uit de koos. Oh la la, Jan Verlotte dus weer goed. Oh la la, de kinderen niet opnieuw stoon. Oh la la, we groeien al naar los. We drinken liters weer op de zierel uit de koos. 2 jaar geleden toen zag de filiaalmanager van een Albert Heijn in Sittard van goh, wat maakt ze allemaal mooie posters voor kerk. Goh, zou ze ook zo gaat met de Albert Heijn hamster kunnen doen? Ja, natuurlijk ken ik dat en dat wil ik ook. Dus dat is dan allemaal vraag 2. Ja, en zo ontstond eigenlijk dat project. Een beetje, het was zijn initiatief, absoluut. En daarna is ze samen brainstormen van ja, wie zouden we dat aanpakken en wie kunnen we onderscheidend zien. Ik had wat dat betreft immer de vrije hand. Het enige, en dan geef ik ook geen een glansrol in dit gans, is natuurlijk de hamster. En dus dat kunt al elk jaar terug. En dit jaar had ik dan voor een compositie gekozen met een kindje, omdat voor de opbrengst gans belangeloos schenken aan Kika. En dat staat voor kinderen kankervrij. En die doet onderzoek naar kinderkanker en dat kindje dat laagt op de poster. En natuurlijk niet ieder kindje en ziekenen die wat ziek zijn, die kennen lagen en die kennen carnaval vieren. Maar we hopen dan dat met het geld wat we allemaal ophalen, dat in ieder geval een laag op die gezichtjes getoverd kan worden, omdat voor dat kanker, onderzoek naar kinderkanker kunnen steunen. Op het schilderij kan ook geboren werden. Dat kan middels een sms of een app naar mijn nummer 06 51 990534. En ik ben op LinkedIn, Instagram en Facebook te vinden, gewoon onder mijn eigen naam. Dus ik ben echt de coördinator van de veiling. En elke keer als het bod verhoogd wordt, dan wordt dat op alle social media vermeld.